Ja, dan zien we weer een gloednieuwe aflevering van het Maastrichts Geteken. En zo iedere week heb ik er weer ontzettend veel zin in. We gaan wat even hebben. Ja, zou ik het even gewoon droppen? Zou ik hem gewoon het even complottheorieën hebben? Complottheorie. Trump die door zijn oer geschoten wordt. Corona. World Economic Forum. De Titanic is niet gezonken. De aliens, we zien nu eens op Mars geweest. Of op de maan. Op de maan. Nee, nuts. De aarde is Plat. Zo een van die, dat vraag me wel eens af. Hè? Complottheorieën zijn theorieën wat niet, of niet wetenschappelijk bewezen zijn, of wat lui denken tot het niet zo is wat daar uiteindelijk naar buiten gebracht wordt. Zouden van die complottheorieën wat eigenlijk een beetje bizar klinken? Zou misschien... De kans is natuurlijk goed dat het ook wel eens gaat horen is. Het klinkt voor ons bizar, tenminste voor mij. Ik weet niet wie jij erin staat. Maar ja, voor die lui klinkt het natuurlijk helemaal niet bizar. Voor die klinkt het weer bizar. Die wat in die theorieën geloven, die vinden tot weer in een complot geloven. En bijvoorbeeld nu met Trump. Ja. Dan denken ze van, die willen ze gewoon, vanuit de overheid willen ze die gewoon kastjeweien hebben. Ja, ik heb de stel beelden voor, gezien. Maar ik kan het niet zo zien dat dat gewoon zo is. Dat de overheid dat gepland heeft. Ja, Zoals dat wie dan de- een zoals jong wie van de- 20 leven moet kosten. Zoals wie de Twin Towers, wat inside job. Ja. Vanuit Amerika, ja. Ik denk met Trump, ik heb de beelden gezien, daar gebeurt er wel heel veel voor af. Ik geloof er niet in tot het een complot is, helemaal niet, ja. Maar er gebeurt wel heel veel voor af, waar ik denk van, ze hadden daar wel ieder kunnen ingrijpen. Ja, en wie ze Er doen zit ze een dan ladder tegen een paan aan. Ze hebben hem al in het vizier, volgens mij al met 1,5 minuut hadden ze hem in het vizier zitten. Bij zo laten ze dan zo wiet komen. Ja. Ja, maar gisteren ging het al op tv ook een beetje over van, weet je, waarschijnlijk lag er een sniper en hij zei van, ja, ik kan hem nu uitschakelen, maar dat niemand daar heeft durven zeggen van, ja, weet je, dat is een jong van 20, knal hem nu maar neer. En daarna eigenlijk pas. Ja, En dat dat er toen is toch niet te short. laat. Ja, dat is 100% te laat, maar ja. Ik denk dat stieg op zo'n moment met een presidentskandidaat tot de Hij is beveiligheidsdiensten. president. Oh, ja. Ja, tot de veiligheidsdiensten. Uitval, Sowieso moeten ingrijpen als iemand op een dak ligt. Ja. Allee, Zeker. Ja, dat is mijn mening. Dus ja. Ja, los daarvan dat gebouw gewoon echt in de buurt was. Hè. Dus dat was Daar eigenlijk had een eigenlijk gebouw. iemand moeten liggen van hun, zeg Ja. maar. Gewoon Ja. de, wat is dat, de Secret Service? Of, Secret ja, Service of- was dat, ja. Ja. Nee, nee, ja, dat is ja. een raar verhaal natuurlijk. Ik denk dat Trump, had het zelf bezag, ik heb dat gelezen op nu.nl, tot hij eigenlijk doet dat moeten zien, tot dat wat er nu heet T-Twins is. Ja, is natuurlijk ook wel triest natuurlijk dat ze, ja, dat is natuurlijk ook gebeurd, hè, met Fortuyn. Ja, ja. Dus ja, is Ja, triest. en dan hebben ze meteen nog Wilders, hè, die ook meteen Ja. een briefje uitsteekte van, wat ze, dit gebeurt nou in Nederland. Nou, ja, dat gebeurt zeker ook in Nederland. Ik denk ook dat Wilders een van de potentiële doelwitten is, dat hij nog wel eens zou kunnen gaan gebeuren. Ja, als er een week geen beveiliging, dan is er... Ja, dat denk ik is ook. klaar. Bizar, hè? Ja. Hey, maar geluid zich in die complottheorieën. Niet allemaal bijvoorbeeld, maar denk zich soms ook... Denk ze wel eens van... Ja, dat zit misschien wel gaat een kern van woorden in. Nee, ik denk er eigenlijk niet zo over na, als ik eerlijk ben. Als ik zo'n ding, ja. Maar bijvoorbeeld achteraf, met corona en zo... Ja. Nu AstraZeneca is toch wel blootklonters en trombose. En ja. dat komt Maar dan dat wel is weer natuurlijk, uit of zo. dan is dat natuurlijk geen complottheorie met die spuitjes wat ze gegeven hebben. Wel heel veel lui denken tot dat verzonnen is om geld te verdienen en ja, Ja. God, je gelooft Of er dat ze allemaal, zich ingespoten hebben. je gelooft er allemaal iets weer in. Ja, ik vind het allemaal een beetje nee. te Ja, dat is extreem. natuurlijk hè. heel veel. Weet je wat het is daar? Als je op YouTube een filmpje of op Facebook een filmpje loos, de algoritme wordt er nou aangepast. Ja, hoor. En die was compleet gezogen in zo'n verhaal. Ja, zeg maar. Nee, maar dat was compleet daarin gezogen. En dat wordt alleen maar erger wat je gaat zien. Hè? Dus het begint met een filmpje tot iemand heeft gezegd tot corona niet bestaat. En een algoritme werd natuurlijk steeds weer binnen. Op een gegeven moment bestieg filmpjes uit loeren. Tot ergens onder in de kelder in New York. De president tegen de luizen verkondigen. Voor gewoon de wereldbevolking halveren. Ja, maar wat... Je hebt daar Robert Jensen, dus natuurlijk enorm in geweest met die precies. lange Frans. Ja, ik vind dat altijd... Ja, En- en en daar kan de- ze toch wel niks aan veranderen. Ja, en de lui die zich daar op social media mee bezighouden. Ja, dat is natuurlijk het punt, hè. Want Dit is Lees niet wel voor, wat hè? goed. ja, zeker. En heel veel lui, ze zijn wakker. Mm. En veel zien wat er niet in geloven. Veel zien de schapen, wat Ja, er maar ja. achteraan lopen. En denk ik, Ja, maar dan zien, ik heb ook lui op Facebook gehad, denk ik. En die heb ze ook wel, denk ik, Mies. Die wat inderdaad zo'n ganse verhaal geschreven over
Ik ken hem even niet terughalen wie dat toen nog weer was. Maar in de tijd van corona, jongen, daar komen dingen langs geschreven dat ik echt denk... Ja, maar ik moet wel eerlijk zeggen, hè, al die, wat Hugo de Jonge zich allemaal uitgekrampt heeft. Ja, maar moesten een struik loeren. En dat, er ging natuurlijk, veel gingen toen in het momentum gingen van met... een persconferentie, we gingen voor de tv zitten, bedenk je dat in 7. Ja. En we gingen precies doen wat ze zag dat we moesten gaan doen. Ik kan me nog goed herinneren, ik ging zelf aan een bun. En mijn was hoe in een paar straten weer, avondklok. Avondklok. Dus ik, gelukkig hebben we voor 2 hun. We kunnen s'avonds nog naar huis slapen, hun voor de hund met. Dat kunnen schijnen gaan maken. Alsof op de hoek in Bun iemand zit te loeren. Als die misschien wel na 9 uur. Ja, jongens, maar dat is er wel plezier mee bezig geweest. Ja. Ja. Of tot met die spuitjes, dat ik zie terecht vragen over, omdat dat super snel gemaakt is. Tot hoe de jongen zegt, een frikandel, weet zo niet wat er zit. Ja, sorry. Nee, maar ja, met z'n de maan weer zo niet beter. En, nee. En ja... Ik vond, inderdaad, met die avondklokken. Ja, maar ik kan me nog herinneren tot weer... we hebben al een keer een andere podcast over gehad. Met de Vremibo Show, de Blievende Brak Show. Tot iedereen volgens mij om 9 uur binnen moest zien. En veel lepen redelijk beschonken. We hebben dan nog wat gedronken na de uitzending. Lepen veel over dat plein 92, waar toen RTV nog zat. En tot een politieauto langs kwam rijden. Ja. En tot weer gewoon, was die dingen gewoon nog bij. Mm-hmm. En dan met z'n drieën aan Mikkel, denk ik. Ja. Of met z'n veren daar, ja, misschien toch wel een paar glazen alcohol om 12 of om half 1. Dat over dat plein 92 lepen. En die dag jongens. Want dat nog niet eens vragen nog. Nee. Maar ja, wat een tiet, ja. Maar als het aan de vertrukdienst, dan het is wel een gekke tiet geweest eigenlijk, hè. Maar ja, en ook gewoon qua feestjes, hè. Er zijn echt wel genoeg feestjes wel doorgegangen, hè. Broeloften met 30 maanden, mocht op een gegeven moment weer. Ja. Maar er waren ook gewoon lui die dachten, nog een broelof toen met Dog 5 en een bassin had ik een broelof. En het was super warm. Dus iedereen stond boete lekker aan dat water. En die kwam met dat broedspaar kwam daar met een boot aangevaren. En dan de bedoeling dat iedereen binnen zou gaan zitten. Peppy kwam optreden. Ja, echt serieus. En iedereen heeft de ganse lang boete gestaan. Lekker ons in de parasol in. En die stond daar in de blootheid café. Stond ik daar. Niemand verder. Niemand, geen mens. En binnen mochten ze gewoon zitten. Maar ja, boete mocht niet. Maar iedereen ging daar gewoon lekker staan. Ja. Op 1,5 meter lekker. Ja, dat gebeurde natuurlijk. Ja. Maar dat was qua werk, hè. Dat was 1,5 meter. Mondkapjes, ik vergeet het niet meer. Mondkapjes op de ganse de bevalling van mijn eerste kind met een mondkapje op. Zal het dan in het ziekenhuis, hè? Die mondkapjes. Jongens, de stellingen. Complottheorieën. Stelling. Sinds de coronaperiode zijn de mensen helemaal doorgedraaid. Ja, niet de mensen. Ik denk wel tot al lui zien wat anders zien gaan loeren op bepaalde situaties. Vooral vanuit de overheid natuurlijk. En ze zien nog soms gek gemaakt geworden. Want dan zijn lui echt naar de kluten gegaan. Hè? Ja. Zeker. Dan zien kinderen die waren 16. En die mochten 19 mochten ze pas voor de eerste keer op stap gaan. Ja. Zeg maar gaat. Of apporten of 18. Tot de lui zien doorgedraaid. Bepaalde lui wat er misschien meer last van hebben nog als andere groepen. Maar de lui zien inderdaad wel echt compleet gek gemaakt. Ja. 2 jaar lang. En dan zit ze in de grappenhuis van we maken 1,5 meter en die gaat zelfs aan trouwen. En dat is oprecht, mij is dat duidelijk geworden dat inderdaad met dat luisteren, braaf luisteren, blindelings, de vernieuwd grond, dat hebben dat allemaal niet gedaan. Nee. President van Frankrijk, van Engeland, hebben allemaal feestjes gegeven, de koning grappenhuis, die gaat even een broeder vieren. Ja, dan als we gaat eerst, dan gaan we niet meer zo luisteren. We mochten niet de neutjes delen met de lui waarbij die toes waren, want iedereen was zijn eigen bekje hebben. Ja. Maar het was een goede onderling met familie en dan denk ze, je moet opletten. Maar wat denk je? Dat heb je natuurlijk... Zien er marsmannetjes. Ja, dat is geen complottheorie. Wel, nee, maar je leest ook wel eens vuil over een aarde wat niet rond zou zien. En is de maanlanding inderdaad, is die wel gebeurd? Wie heeft die foto gemaakt tot degene wat uit het ruimteschip stapt en je hebt de eerste foto van als mensen zijn op de maan gezet. En dan is dus de reactie 1. Ik vind het altijd leuk om zo'n dingen te lezen. Reactie 1 is dan, wie heeft deze foto gemaakt? Ja, maar zo is het toch wel? Ja. Nee, maar dan zit ik dan natuurlijk wel een beetje aan het denken. Ik geloof echt niet dat het niet gebeurd is. Of tot de
de president aan de lijn zit. Ja, voorzien daar, hè. Ik denk, ja. ja. Maar tegenwoordig... En als hij ergens zijn achterlappen, ze hebben ze slecht bereikt. Ja, precies. Ja. Maar toch is het tegenwoordig nog erger met dat AI, hè? De wet is gewoon niet wat echt is en niet, hè? Ja. Dat is nog erger. Ja. Als ze tegenwoordig al... En dan hebben ze dan eens op het beeld, maar als ze bepaalde dingen huurt qua stemmen, dat zie je ook veel op TikTok, liedjes of hazes, of boef, of noem ze maar op. Ja. Er staan allemaal van die nummers op, die ook nog best goed zien eigenlijk. Bij Chris Deluxe had ik gezien, tot André Hazes snollebolletjes aankondigt. Dat ken senior, ik hè? Ja, echt geweldig. Ja, dat aankondigen vond ik wel leuk. Ik vond alleen de mix zelf. Ik vond het wel grappig. Maar ik vond het aankondigen vond ik wel tot wel grappig. Hazes senior, wat echt snollebolletjes, dat wat doen dingen nog zo, wie de even Dus ja, grappig, ja. Maar dat is wel ook gek, hè? Want de wet is eigenlijk niet meer dadelijk wat echt is en niet. Nee, precies. En dat was met social media natuurlijk al bepaalde dingen die... Veelhoven binnenkort niet meer te zetten. De clip van de Chicken D's is door de AI gemaakt. Ja, mama. Ja, inderdaad. Ja. Ja, klopt. Dat kosten die andere jongens niet, hè? Nee, maar dat is wel echt bizar. Als dat zuus, wie dat zegt... De Chicken DJ's in de podcast. Nee, wetten volgende week. Dan gewoon voor dilemma, hè. Of zelf alleen maar in complotten denken, of iedereen om je heen denkt alleen nog maar in complotten. Boah. Dat is een hele zware. Ja, ik ken niet in dingen geloven wat ik denk dat bewezen zien tot ze niet zo zien. Ja, dus ik zou zelf dan een complotten willen en tot de rest om je heen nog een beetje normaal is. Dat je nog een beetje kan remmen of bij kunt sturen. Ja, dat denk ik ook, ja. Want als ze zelf normaal is en iedereen... Ja, dan denk ik, dat bestieg jij. Ja, dan bestieg jij. Ja, dan ben ik misschien liever toch gek. Ja? Iedereen hem degene dan... Nee. Ja, maar als zich van zichzelf wedstrijd... Of als dat maar dat wedstrijd het niet zo is. die anderen ook. En dat beziet de enige wat de anders denken. Ja, gewoon, maar dan moest toch niet altijd met iedereen met hoeven gewoon, toch? Ja. Marvin. Ja, het is... Marvin ontkracht het weer helemaal. Ja. Weer Houdini. Weer Sorry. Ja. Wat is de bizarste complottheorie? Ja, World Trade Center. Bijvoorbeeld het Trade Center, denk ik ook wel zo gaat. Zo de Instagram opzien. Het is leuk als ze verspreken, hè? World Twin Center. Ja, wel dezelfde. Was, ja. Het World Twin Center. World Trade Center, ja. Ik denk wel World dat ook wel Twin een hele vreemde is. Wellness Center. Dat je dan toch denken en gewoon zijn filmpjes ontleden, tot ze veurt in een vliegtuig naar binnen gevlogen is, tot er een explosie ergens is. En ja, wat is echt, wat is nep? Tot lui zeggen, er zien graag geen vliegtuigen in die gebouwen gevlogen. Ja, terwijl ze de duizenden filmpjes zien, tot ze zo aankomen. Ja, dat is gewoon lui die wat echt letterlijk in geloven dat het niet gebeurt. Maar toch, ga je dan zelf wel nog twijfelen? Nee. Er zijn soms dingen dat je denkt, niet per se aan het ganse grote boodschap twijfel ik dan oprecht niet aan, maar dan zie je wel eens van, bijvoorbeeld dat die World Trade Centers voor weet ik veel hoeveel triljoen verzekerd zien 2 weken van tevoren. Tot CNN al zei, tot dat gebouw de neven is ingestort. CNN. Ja. Als echt CNN. Dat is een Nederlandse versie ervan. CNN. Oh, wel ja, leuk hè. En tot dat gebouw al is ingestort, maar dat is er niet ingestort, staat nog gewoon op de achtergrond. Dan denk ik, ja, dat zien allemaal dingen. Of, ja. Kijk, ik denk qua verzekeringskwestie misschien, ja. Zien er signalen geweest dat er aanslag zou komen? Dat kinderen natuurlijk, hè. Ja. Dat ze iemand dacht, gaan ze verzekeren. Ja, het kind. Maar eigenlijk niet. Maar... ja, ik wil er niet zo ingezogen aan dat ik echt gewoon geloven dat dingen aan die oer zien. Nee. Dat is wel een zo'n onderwerp. Tot dat misschien meer gebeurt van een overheid, ook met corona, voor hun eigen sturing. Of... Tot ze, dat zou ik misschien zich wel kunnen geloven. De overheid, dan moet er toch meer dan één, dan moet er één op zo'n idee dan komen. Van, hey, jongens, zo van eens zitten ze weer en dan zeggen ze, hey, wat niet gaat, dat is vergoedend ergens inspoten. En dan... en tot van al die lui die daar gaat met te maken hebben, gerne... gaat zitten. Ja. Dat die anderen allemaal zeggen, maar die hebben ze gewoon hey, dat gewoon wel doen. Ja. Maar ik ben de helft uren wel overleef. Ja, dat gaat niet. De halve familie is gewoon... Ja, precies. Dat gewoon wel doen. Ja, ik ken me niet. Nee, dat geloof ik. Maar totdat dan met mondkapjes dealen, zo allemaal lui daarvan profiteren vanuit de overheid. Ja. En tot dat bepaalde adviezen worden gegeven voor dingen wat ze ons doen.
Boedan en weer baden heet, ja, dat geloof ik wel in. Ja, maar Vooral de ik mondkapjes denk, niet, ja, over dat mondkapjes, ik denk dat er meer lui van geprofiteerd hebben. Want overal kosten ze bestellen met naam en reclame en ik weet niet wat allemaal. Dus ja, ik denk dat iedereen daar op een gegeven moment op ging inspelen. Want iedereen wou een mondkapje met een bepaalde... Maar om dit gevoelige onderwerp, zeg maar, dan af te sluiten, veel geloof en complottheorie of niet? Nee, klakkeloos, maar ik denk wel dat er soms gaat meer aan de handen staan wat naar boete gebracht wordt. Ja, en sommige dingen zetten zich misschien gaat meer aan denken. Ja, dat wel. Ja, dat vooral. Niet dat altijd maar alles klakkeloos willen overnemen, maar tot dat dingen verzonnen willen. Nee, dat is... Daar ben ik al bij. Ik wou zeggen, daar ben ik wel benieuwd naar wat de lui daarvan vinden eigenlijk. Ja, dat gewoon vanzelf al lezen en zien. Ja, gewoon voor doen. Oké, top. Yes. De volgende keer weer. Tot de volgende. Gaat luchtige onderwerp. Ja, precies.